Er heeft vanmorgen een wapenoorval west op de Plus supermerk in Beestersweg. En Maibrukke liet van Rieperingstiet ontwerp weer, waar het mij een pistool bedriegen. Toch 2 maal maar bivakmoetsen op. De politie is dwaande maar in buurtonderzoek. De supermerk is om 10 uur weer Riepen gaan. Het onderdeel Building Services van Imtech, maar onder andere vestigingen in Ljouwert en Drachten, is failliet. Landelijk verliezen dit toch zo'n 1200 mensen haar baan. Hoeveel mensen in Friesland haar baan verliezen, is nog net bekend. Het licht in de binnenstad van Ljouwert is aanstonds te betjenen door de bezoekers en de inwoners van de stad. Ze kennen het wel met hulp van een speciale app op de telefoon. De app bestuurt de gevelverlichting van monumentale gebouwen in de binnenstad. Het plan kost het goed €9.000 per gebouw. In Sneedsters is het Fries kampioenschap scootsie-loeken houden. De opdracht weer om het scootsie van top en 12 in zo kwart mogelijke tijd voor een afstand van 50 meter te loeken. Witgemer Anne Lausma zet uiteindelijk maar een soort inspanning de beste tijdel, 26,27 seconden. Het is eerst nog vrij zacht, 19 graden. Dan zakt de temperatuur naar 1 graad te stretchen. Het is vannacht vrij helder. Morgen een simmerdag, een soort zinnen en 24 graden. De zuideerste wind is zwak onmatig.